Er komt nu 2 keer dijs een wiekverpleegkundige del om de 84-jarige Christ te helpen en te onderzoeken. Nou, we helpen meneer Chris met het aanklaaien en het uitklaaien. En we letten daarbij, dat er geen vocht vasthoudt. We wegen meneer Chris alle dagen. En we letten ook op oorzaken, als benauwdheid, als verwardheid of dat er complicaties binnen. Christ had de ziekte van Parkinson en had het onder het het. Hij kreeg in het ziekenhuislijn omdat hij flink wat vocht vasthoudt. Van de ziekenhuisopname kwam er nog geen wiekverpleegkundige del. Vrouw Christ is blij dat dat nou wel het geval is. Oh, dat vind ik geweldig. Dat je ook nee, dat is, ik ken dat net aan. Hij moet jongens uitklaaien, moet eraan klaaien. En wasje, dat werd voor mij ik wat te bezweerlijk. Met een lieve famkes. Nou, daar ga ik net eens. Net hoe te klein dat nou zag. Van der Veen werkt het voor thuiszorgorganisatie De Friese Wouden. Door het nieuwe beleid in Den Haag hebben ze het heel druk. We vernemen dat we klanten lang thuis blijven wonen, dat we langdurig zorg verlenen. Eigenlijk altijd tot aan dat mensen komen te overlijden en dat mensen langs zo snel niet meer opgenomen worden in het verpleeg- of verzorgingshuis. Het echtpaar Christ wennet hier al 53 jaar en ze binnen er net bij te krijgen. Nou ben we wat jaar oud weer splitst. Dan zit hij in het huis en ik maar een vaak alleen. Of we moesten 2 jaar in het huis. Nou ja, dat zeg ik nog net zitten. Nee. Wij ben je zo lang nou, we zitten weer, we kan je nog net bij. En ik zeg, echt oude mensen. Je mag niet meer bij hem Die mag je net meer verplaatsen. Nee. Een koekje pakken. Ja.